belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Prinses Margrietschool is vanaf vandaag tot en met 1 december dicht. Dat heeft de dienst Openbare Scholen gisteren bekendgemaakt. Meerdere leden van het schoolteam hebben positief getest op COVID-19. Ook zijn verschillende docenten in quarantaine geplaatst. Na overleg met het ministerie van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport is besloten de school voorlopig te sluiten. Ouders zullen vanaf vandaag worden geïnformeerd over huiswerk en alternatieve lesprogramma's. De bedoeling is dat de school op 2 december weer open gaat. Ook op andere scholen op Curaçao is er eerder sprake geweest van coronabesmettingen onder het schoolteam. Die bleven meestal open, maar in het geval van de Prinses Margrietschool kan er door de vele besmettingen geen regulier onderwijs meer plaatsvinden. Een week na hun ontsnapping uit de barakken bij SDKK doet de Curaçaose politie een oproep aan 13 ongedocumenteerde Venezolaanse mannen die op 17 november ontsnapten en nu nog voortvluchtig zijn. Volgens de politie kunnen de mannen zich het beste melden bij de politie. Op die manier kunnen ze op 1 december met een speciale vlucht terugkeren naar Venezuela. Als ze zich niet melden, zullen ze volgens de politie uiteindelijk toch tegen de lamp lopen op Curaçao. Zoals bekend ontsnapten op 17 november 17 illegalen uit de barakken op het terrein van de SDKK-gevangenis nadat ze een gat hadden gemaakt in een betonnen muur. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Está douche. Refineria di Corsal heeft olie gekocht die jarenlang lag opgeslagen in de eigen tanks. De olie is afkomstig van PDVSA, maar die loopt al jaren achter met betalingen, zo zegt de RDK. Daarom werd de olie ter veiling gebracht. Daar kocht RDK de olie. Volgens de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Stef Blok moet Venezuela de democratie respecteren en de rechten van homo's en journalisten eerbiedigen. Dat zei Blok gisteren tijdens een persconferentie op Curaçao. Volgens hem wil Nederland pragmatisch met het land omgaan, maar zal Nederland ook altijd eerlijk moeten zijn. Venezuela respecteert de mensenrechten niet en dat kan in onze ogen niet, aldus Blok. Blok zei eerder al op Aruba dat nu al duidelijk is dat de parlementsverkiezingen die volgende maand in Venezuela worden gehouden niet eerlijk en transparant zullen zijn. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Extra meldt vandaag dat een man van 19 jaar oud is opgepakt omdat hij in zijn auto onder meer een wapen, een kogelhouder met verschillende kogels, verschillende soorten drugs, waaronder marihuana en cocaïne en een hoeveelheid cashgeld had. De man zat met een vriend in de auto op de Kaya Andrew Jones. Toen hij werd gecontroleerd door de politie wist de vriend te ontkomen. De auto werd gecontroleerd omdat de politie zag dat de twee marihuana aan het roken waren in de auto. Internationaal wordt vandaag stilgestaan bij geweld tegen vrouwen. Roetmilda Larmonie Cecilia, leider van de PNP, wil dat er meer aandacht voor de slachtoffers is. Ze benadrukt dat tijdens de coronacrisis op Curaçao er meer incidenten zijn geweest van geweld tegen vrouwen. Daar moet volgens haar aandacht aan worden besteed en het moet zoveel mogelijk worden voorkomen. Het einde van het jaar nadert en ondanks de avondklok zijn er meer verlichtingen 's avonds op straat te zien. Gisteren werd er op plein Siwiri in Banderbouw een mooie verlichting gepresenteerd. Bewoners van Banderbouw hebben geld ingezameld en kunstenaar Giovanni Abad gevraagd een werk te maken ter ere van Serapio Pinedo, een van de grote spelers van het Kai-orgel in Banderbouw. De verlichting ziet er mooi uit en geeft sfeer aan het eind van het jaar.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.